In Antoniusveld is een boomsteun geplaatst om een scheefgroeiende acaciaboom te stabiliseren. Buurtbewoner Jos Ensink maakte het ontwerp. Hoe bent u op het idee gekomen? 13, 14 jaar geleden is een keer voor de gein van mijn kleinzoon een foto gemaakt die zogenaamd die boom tegenhield. En ja, daar komt dan meteen boven en zeggen, ja, er moet dus zoiets worden wat die boom tegenhoudt. Alleen met mannenfiguurtjes is dat een beetje moeilijk. Een vrouwtje is wat gemakkelijker. Dus uiteindelijk is er dit uitgekomen. Dus, overigens, die kleinzoon die is er nou bij, die is inmiddels 20 jaar. Dus, en die wil hem nou niet meer vasthouden. De eerste schetsen zijn een jaar geleden gemaakt. Kunstenaar Rick Voermans heeft het product vervaardigd. Zoals je ziet is het de zilverkleurige, dat is roestvrij staal. En de rok die is uit korthandstaal. Korthandstaal is een staalsoort wat roest. En die roestkleur die sluit het staal eigenlijk als het ware af tegen verdere corrosie. En op die manier blijft het ook, gaat het niet wegrotten, zeg maar, in die zin. Antoniusveld heeft bij de of zo je wilt, de uitgangen ook naamborden staan. En die zijn ook samengesteld uit dezelfde materialen als deze steun. Alle straatnamen hier in Antoniusveld zijn bekende vrouwenpersonen, feministen, oud-verzetstrijders en zo. Dus in die zin past het ook mooi bij de wijk, denk ik. Ben je tevreden met het resultaat? Ja, zeker. Ik zie een herkenbaar item waar ik van denk dat als mensen hier voorbij fietsen het een lach op het gezicht brengt. Waarom is de boom zo geliefd? Dat groeit vanzelf. Ik bedoel, het ding dat zakt steeds verder. Dus dat is sowieso wel iets van dat mensen in de gaten houden. En ja, als ik moet vertellen van waar woon jij, Wilhelmina Drukkerstraat, wil niet iedereen weten of kennen. En als je zegt wij wonen bij de Scheve Boom, dan weten ze waar we wonen. Dus voor ons is het gemakkelijk. En wat we nou gaan zeggen in de toekomst, dat weet ik niet. Ze heeft nog geen naam. Er is geopperd Wilhelmina Drukker, maar Wilhelmina Drukker dat was zo'n voorvechter, zo'n feministe. Dan vind ik dat je die naam niet mag gebruiken om een steuntje voor een boom te maken. Dus wat mij betreft wordt geen Wilhelmina.